Welkom bij het programma Gewest Friesland. Daarin laten we reportages zien die het iets maken waren in het programma van Gewest dat Gewest staat dat voor de grote nationale televisie maken waren. Wat Friesland onbelangrijk waren de meeste reportages maken door Johan van der Zee. Daar praten we mee over en ik denk dat hij dit nog heel mooi vindt. Het eerste onderwerp werd wel langs beginnen. Jongetje 70 toen diende hem een stuk op zondag. Op zondag en dan wat langer. Ja. Ja. Ter compensatie nevens mij. Daar heb ik wel eens op snijn stuurtijd gaan dat er WK voetbal weer, maar dat. Nee, dit is een aantal snijn. Ja, in bij stuurtijd. Je hem elke keer wat dwang moet en door mocht naar Jenne Woord. Ja. Wist dat nou? Dat weet ik nog wel. Ja, zeker. Ja. De Toerings. Ja. Prachtige man. Prachtige man. Ja. En wermditie, natuur, recreatie, dat soort dingen. Het wie eigenlijk de bedoeling om meer van Jenne Woord te doen. Maar als dan zulke man in komt, dan wordt het meer van de man dan van Jenne Woord. Mooi verhaal. Een van die toerings, dit is het verhaal van bekend Hilke Speerster dat hij beschreven. Die man die ron over het ijs, van de koers door de hele wereld door de ijs erin, daar in Jenne Woord. En op het begin zei hij van, nou is het oer. En dan ging naar de kant en een uur later weer er geen ijs meer. Zo snel, zo volle wisten die man van natuur. Nou, laten we het even zien. 29 maaien, jongetje 70 de toerings in Jenne Woord. Zo neem ik het maar even. Hoe vind je het je nou eigenlijk? Wij? Ik vind het prachtig. We vader het simmers vaak nagel, nou, met de vrouw en de dochter, met de ben. En dat er wordt waait uit de dozen. En dan laten we simpel mooi een beetje drogen. En dan hebben we de tijd, een glasje drinken, een sigaretje. Toch wel, hè? Want je bent hier en je kan zeggen van nou, het is gewoon. Het verveelt je nooit, hè? De natuur, het is zo'n fijne, echte mooie omgeving. We wel meer plakken dat het mooi is, maar wij vinden altijd in Jenne Woord. Nou, het trint er een beetje uit. En waarom eigenlijk? Ja, we gewoon naar het ogen bij weer, nou. En als je in de bossen komt in appelskeer. Nou, dus je goed die simmerhuisjes door de steen. Daar wil ik niet graag in. Ben maar graag de rond om eens in. Wie als ik in de stad kom dan ben ik zo weinig als een kat. Dat kijk ik heel dan toe. Jo zijn het rint er een beetje uit, waarom? Ja, hoe mag ik dat uitlezen? We hadden niet gezegd als eventjes aan. De oren plakken, ik ben mooi plakken, maar het is niet wie het wetter. Hier ga je een beetje meer varia in alle dingen. Het verschil, dat vind ik groot. Maar je kent alle je smoek achter die hoekje leven, laat je simmer al je vol bootjes, hè? Al je vol. Wel eens te vol? Of? Ja, voor u vind ik het veel te druk. Ja. En alle mensen willen graag een plakje, dat ze willen begrijpen. Ze willen graag een keer uit de stad waaien in de vrije natuur. Maar hoor, nee, vanwege de natuur is het veel te druk. Maar het vogelt en alles, het is langzaam net meer als vroeger hier. En dan is het mooi, het Friese weer, daar hoor ik nog een beetje aan. Dat is echt mooi. Maar kun je de handen aan houden eigenlijk? Nou, het wordt wel een beetje op tasje, jongen, maar... Nou, ik vind van wel, ja. Ja, het is hier, het is beter dan het vroeger weer. En dan ga je nog de jaren filmen en daar moeten we volgens leren, misschien uit de razen loskomen. Nou, daar komen huis geen meisjes in. En die vogels, die bloeden alle, nee, dat vind ik echt mooi. Ja. En dit moet ik zeggen horen, hè?
De Friese Milieuraad maakt zich zorgen over de toekomst van het merengebied in Friesland. Waarom? Omdat de recreatieve druk dus van jaar tot jaar voortdurend sterker wordt. Maar als we hier nou zo rondvaren, dan lijkt het erg rustig allemaal. Dat is ook nog zo, want we zijn nog in het voorseizoen. Maar op veel plaatsen is het alleen maar schijn. Hè? Dan zie je alleen maar een gordijn. Maar als je werkelijk goed gaat kijken, dan ontbreekt er zoveel. Wat kun je dan zien? Dan kun je zien dat door oeverbetreding, dat door de rustverstoring van heel veel mensen er een sluipende, soms veel openlijker aantasting is. En zijn daar voorbeelden van te geven? Jawel, dat kun je zien als je vlak achter het riet gaat kijken, waar veel brandnetelopslag is, waar je anders andere planten vindt. Hoe kun je nu zo'n gebied behouden? Dat kun je doen door onderhoud plegen, door gebieden erin aan te kopen, door de gebieden veilig te stellen in zijn algemeenheid. En dat kan door wat ik zei aankopen, door het weren van een te grote stroom recreanten. Dat betekent niet a priori dat we tegen recreatie zijn, maar we zijn voor regulatie, we zijn voor sanering waar het uit de hand gelopen is. Ja, maar als je nou hier zo kijkt naar zo'n wal, die is gemaakt om de toeristen niet de oever te laten verwoesten. Maar dat verandert het gebied toch wel een beetje. Hè? Zeer zeker is dat een ingreep, alleen je moet kiezen tussen twee kwaden. Wil je iedereen maar overal wijd verspreid laten aanleggen, dan gaat er nog veel meer naar de knoppen. Alleen, ja, mooi is het niet, maar het is dus wat ik zei, een kiezen uit twee kwaden. Alleen wil ik in dit verband nog wel iets anders noemen en dat zijn de chemische toiletten. Als u zoals op de film te zien is hier en daar van die inhammen, van die baaien hebt, zal ik ze maar noemen. En daar wordt zo'n toilet in leeggekieperd. Dan heb je dus meteen een enorm verlies aan visbroed. En dat brengt ons op een punt van hieromheen. In dit water, wat zit er allemaal in? Wat doen we daarmee? Dat is zo onzichtbaar. Als we hier op de kant staan en we zien die oevers die nou niet mooi zijn. En we zien dat hier en daar door betreding er stukken verloren gaan. Dan heb je nog niet gezien wat er in het water gebeurt. Die beweegt, dat wil ik graag iets zeggen. Maar kom je simmers echt nog, als de toeristen er binnen? Of Ja, ik kom weer langs, ja. Ja, en dan is zo'n heel toer hier, want je hebt met het hoekje, dan mag je goed hem tanken. Want je komt maar zitten, als het rijdt wat heen, dan flittert ze samen dat hoekje in. En dan mag je altijd starig gezongen. Want bij die kant, daar vroeger de beschoeid dat zien pijltjes onder water. Daar kan je nooit net zo tegen langs waren, dan sla je met schroefje erop. Je moet je goed thuis werden met deze kant wat dieper, die kant wat stozen. Ja. Hè? Daar is er ondieper, hè. Maar ja. ja. Het is hier nog mooier, misschien. Het is nog mooi, het is zo rustig. Oh, het is een mooi vrede mooi, hè. Ja. Echt mooi. Ja. En alles werd dan mooi groen in de maart, dan is het op het allerfeest. Ja. En de vogels elk jaar. Ja. Wij zien al, de meimaand, dat is het. Ja. En dan is het, aan wordt het bemaaid, hè, en het land niks, dat zie je ook wel. En dat die grauw maait, dan is dat echt een mooie blom bijvoorbeeld. Ja.
zei Annie van hem moest meekomen. Want nou waren we erheen. En toen later zei ze van mijn naam is Annie Harman. Nou ja, toen weer het eigenlijk weer een beetje in de waar. Ja. Maar dat hebben meer die zouden dit mij dingen die zeggen dat dan. Die hebben dat dan. En toen later toen gingen we dan 3 vrouwen die zeggen dat die vrouw, hoe heet ze? Siesane en zij van Detje en Jantje. En dan moest dit zitje wel van de echte. En toen let en het Fransje dat hier Jantje op stoort en hier Jantje dan net Jantje die wilde in het fruit zou en die lukte. En toen hier en toen zei hij, oh ik wat van de molen doen. Ja, en ik ging met ons zijn gehouden, want we waren hier op dag de winter en toen zei ze van, nou, dus hadden we weer dat mooie haknet in de boerderij aan en zo. Ik denk, maar dat word ik net best in de wacht. Nee. Want ik had daarmee kort. Ik was een beetje goed met het chat, zo net, je zou ja. Allemaal bij de droom, hè? Ja. Dat ook gebeurt. Dit is jouw gewone werk, hè? Dit is mijn gewone werk, ja. Komt dat je nou nog een soort voor? Oh, ja, dat wordt nog wel. Maar hoor, de jeugd, die leidt dit net zo bot, hè? Och, dit wat zwier werk en wat gewoon werk, misschien wat dom werk. Hè? Waarom? Och, ja, wat ik zeg, het is heel gewoon werk. Elk kan het waan. En het is nog maar de jeugd, ja. Ik weet wel, het is gewoon 18 jaar wat nooit leren. Wij moesten begonnen door metaal weer. Dus ik ben een heel verschil. Maar over het algemeen kan je dat wel vernemen, dat dit werk dat leidt er net zo bot. Maar het is wel typisch werk van deze streek eigenlijk. Ja, dat had ik altijd het meest. Viskers en rijden, daar moest je nog wat van besteden. Dat is net meer zo, hè? Nee, dat verhoort al. Wat de recreatie en de jeugd die leert, het is al has een woord barok. Dus ik krijg het maar de boeren niet. Boeren had ik weer op dit. Toen wees niet hier, de Lietse boerkers. Weet ik al weer in Gruid. Maar zo'n dorp, verhoort dat nog heel veel van karakter eigenlijk? Oh ja, en dat het best dat wel. Ja. Dat is nou je zou zeggen, een beetje een recreatiedorp worden. Ja, hoofdzakelijk wel dat. Ja, er zijn tenminste een hulpbroeder die daar wat van had. Algemeen net zo'n grote ding, maar achterom ook daar draaien we een liedje van. Wat voordeel. Van de ruitsnijders en de viskers naar de recreanten, daar komt het op dat. Ja. Hoe vind je dat nou? Het is mooi voor de mensen. Maar nee, zat er van de morgen staan en nee, het wordt je te druk en het eigene, haringen en water, dat gaat voort. Dus zeiden ze het al, een beetje de strijd tussen natuur en recreatie. Doe van Friesland natuurlijk een heel probleem. Wat doen we ermee? We willen wel graag wat aan verzinnen. We willen graag meestal de gelegenheid aan om te varen overal. Maar ja, die boord kan net overal liggen, want ja, wij hebben prachtige walen hier en we hebben bissen die we overal hebben. Ik kreeg daar druk over en weer. Dat is, Ja, dat weer. Ja. Dat weer doe misschien nog wel meer als de Milieufederatie die daar ook rustig maar aan de gang. En al wat mensen die erop wezen van mooi dat je dat al je willen, maar tinker om. Ja. Maar wat er echt wat aan dienen? Ik bedoel, de ondernemers, gemeenten, die wonen wel wat uitbreiden. Ja, natuurmeesters zijn van dat ken het, maar die natuurmeesters waren doen net jet natuurlijk in die tijd. Nee, misschien een beetje in de marktrieten, maar dat weet ik eigenlijk niet. Nou ja, die bestiert dan amper, zeg maar. Ja, die weet er wel. Ja, die weet er wel, ja. Maar dat wie heel voorzichtig een aantal watersportgemeenten zijn, maar die hier en daar maar een steiger kan lezen of zo. Dat is, maar de natuurhoerders, die jetten je net zo goed natuurlijk. Nee. De kranten, Rono, Friesdag, die wie net zo vaak die natuurmeesters. Nee, dat denk ik ook niet. Nee. Ik denk dat ze bij Dijner het meest worden aan het worden. Ja, dat wisten ze misschien ook wel. Dat kan misschien wel goed. De andere kant van dat verhaal, en dan komen we in jaren 60 te landen. Dat is in Grauw, want ja, al die meesten die hier komen, die maak ik op een of andere weer bezig houden worden. Ja. En daar weer een cursus om meesten. Recreatieassistent. Recreatieassistent. Zeg je dat? Oké. Dat weer door een initiatief.
Als het op een camping ziet, nou ja, dan zie je het op een camping. En misschien weer er wel eens een keer setje in of wat dan ook. Maar net meer. Nee. En ze woonden, ik weet net meer wat de instantie weer die dat... weer een provincie misschien ook wel bij me, dat weet ik net. Dat zoek je, ja. En die dat de mensen met volle meer aan de gang houden we creatief ek. En nou, daar weer dus een opleiding voor. En dat startte doe bij in Leiden in Grauw. Ja. 16 april 1969 ging Johan van der Zee naar Grauw. En dan op laten lopen, hè? Die kreten. Warmte! Blaas! Bundeling van energie. Weg! Weg! Allemaal weg! Stil! Doodstil! Een recreatieassistent, dat is iemand zo in de leeftijd van 17 tot en met 25 jaar... die dus op een camping in een teamverband een aantal activiteiten organiseert voor vakantiegasten. En die vakantiegasten die kunnen daar vrijwillig aan deelnemen. De aanstaande recreatieassistenten die straks in teamverband op de camping zullen werken, hadden een druk programma in Grauw. Naast creatief spel werden ze geïnstrueerd in het leiden van een sport- en spelprogramma, het organiseren van speurtochten, het geven van handenarbeid enzovoort. Deel willen nemen aan die trainingsweek en deel willen nemen aan het recreatiewerk. Die moeten dus als ondergrond hebben sociale academie of kweekschool, derde jaar, tweede jaar kan ook, wanneer ze dus 17, 18 jaar zijn. Daarnaast kan dus ook de hoogste klasse van de middelbare scholen en nijverheidsactes, mensen die dus lichamelijke opvoeding volgen, studenten en dat soort mensen. Maar er moet dus al een bepaald niveau zijn waarop je dus verder kunt werken. Nummer 1, start. Loop daar om die bekertjes heen en terug. Pakt de hand van nummer 2. Met z'n tweeën lopen ze om die bekertjes heen terug. Pakt de hand van nummer 3. Lopen om de bekertjes heen terug. Enzovoort tot op het laatst jullie met z'n achten dat hele stuk lopen. Wie het eerste klaar is, heeft gewonnen. Duidelijk? Klaar? Aan elkaar vakje. Ja, doorgaan. Kom op. Ja, sneller, sneller. Ja, jongens, toe. Alle opdrachten moesten door de deelnemers zelf gegeven en uitgevoerd worden. Na afloop volgde dan steeds een bespreking. Even in het algemeen gesproken over deze Spelen dacht ik dat we een paar punten moesten noemen. In de eerste plaats dat we dus heel duidelijk moeten opletten hoe vertellen we deze kinderen wat ze precies moeten doen. Daarbij rekening houden met het feit dat de wind op ons afkomt of naar de kinderen toe blaast. Ik dacht ook dat de groepen soms veel te ver weg stonden om te overschreeuwen, want dat was zeker een meter of 50 dacht ik, dat de groep 1 en 5 van elkaar afstonden. Dat is nog een afstand met zo'n wind om te overschreeuwen. Een ander punt, als er kinderen praten, dan wachten we met uitleg. Ik zou me toch kunnen voorstellen dat mensen die op vakantie zijn, dat die zeggen, nou, nu hoeft er voor mij niet meer georganiseerd te worden. Ja. Is dat niet zo? Dat zal allicht wel. Een team kan dus gewoon initiatieven op een gegeven moment coördineren. En mensen die dus zelf iets organiseren op de camping, daar kunnen zij dus alleen de contacten voor leggen en zo. Maar het is wel zo dat men kan dus vrijwillig overal aan deelnemen. En het blijkt dus dat de groep die dus gewoon mee wil spelen met een recreatieteam, het niet ziet als een zuiver bezig gehouden worden, maar een met elkaar bezig zijn. Het is nu eenmaal zo dat waar veel mensen zijn, daar moet veel gebeuren, want iedereen die wil eigenlijk toch ook wel een klein beetje bezig worden gehouden. Ja, u heeft het idee dat het erg goed gaat lopen, maar stel nu eens dat het niet het geval zou zijn. Bent u dan niet bang dat uw camping daarop aangekeken wordt? Dat de mensen er liever niet komen? Nee, in Grauw, daar zijn we direct niet zo benauwd. Trouwens in heel Friesland niet geldt dat voor de recreatieve
de mensen die hier komen voor de recreatie hoor. Want we willen het hier graag uitproberen. We willen graag, laten we het maar eerlijk zeggen, als het kan ook nog wel wat voorop gaan. En we zien het inderdaad als een stuk vooruitgang. Wanneer we het zo zouden kunnen krijgen dat op de verschillende campingen en recreatieoorden jongelui zouden werken. In groepsverband met de kampeerders en met de mensen die vakantie zoeken. Nou, dan is dat werkelijk de moeite waard. Kost het u nu geld als u zo'n team krijgt? Nou, de geldfactor natuurlijk. Tegenwoordig is het zo, dat weet u zelf ook wel, alles kost geld. Maar dat hoeft geen beletsel te wezen. En iedere camping die een klein beetje draait, die moet dat kunnen betalen uit zijn opbrengsten weg. En die moet zonder meer kunnen zeggen, dat doen wij aan mee. Dat is een bedragje, dat is gemoeid met 25 gulden inleggeld. En dan voor de jonge lieden een zakcent en kosten inwoning. Nou, tegenwoordig kan het ook al niet veel schaler. Allemaal klaar? 1, 2, bam! En toen Johan van der Zee weer omkwam, toen dacht hij van... ik hoop je net dat ik op een recreatieterrein kom te staan en net weet wat ik doen moet, want dan moet ik idiote dingen doen. Ja, nou, dat... zo slim ben ik ben net, maar ik ga net naar campings dat recreatieassistenten in. Nee. Dat is iets wat wij niet meer kennen. Hè? Nee. Maar het jouwt wel aan dat Friesland doet waan wie om het gastheerskip zo goed mogelijk. Maar dat wie maar wenden natuurlijk op een of andere manier. Maar ik weet wel dat op verschillende bijvoorbeeld winnen dan letter op campings als Nieuw-Vermeeren. Daar wie dan wel zo'n persoon aanwezig en die dan ook wel wat maar missen. Ja, maar je krijgt als op Japanse wijze, mijn maas, mijn meesten al om het te heen doosjes. Ja. Nou goed, maar Smeding had het verhaal dus duidelijk van, wij moeten ons meesten op een door de wijze, dat dwaande houden ze hier binnen. Nou. En mensen moeten haar eigenlijk zelf dwaande houden, maar als ze het net doen, dan is er een recreatieassistent. Goed. En nu hebben we de ouders de laatste week in Saffelarijn gehad, dat nu krijgen we al je vraag om dingen die we onder dak kennen. Ja, nou daar kunnen we dan ook weer een opleiding voor starten. En die zullen we dan na je weekend misschien wel in Gewest-Friesland.